Helft is niet helemaal verlopen zoals Ajax. Oh, risicootje weer. Maar één goal achterstand is. Nee! Oh, dit is zo dom van mij. Yo gasten, top dat jullie kijken naar een gloednieuwe video van de FIFA 20 Ajax Career Mode. En ik begin deze aflevering voor de verandering helaas een keer met slecht nieuws. De vorige video waar deze wedstrijd die jullie hier zien staan tegen Chelsea eigenlijk onderdeel van had moeten zijn, is in het water gevallen. Tijdens de opname kreeg ik op mijn laptop een blue screen. Dat had ik eerst niet eens door. Ik was heel lang gewoon door aan het gaan tot ik weer eens even mijn laptop checkte van hoe lang ben ik onderhand bezig. En toen zag ik dat hij niet meer aan het opnemen was en dat ik een blue screen, een blauw scherm op mijn laptop had. En dat dus al die footage, alles wat ik opgenomen had, van die opname waar ik mee bezig was, in het water is gevallen. En dat is kut, want daar zat een hele mooie wedstrijd bij, namelijk deze hier. En dat is een gelijkspel geworden tegen Feyenoord. 2-2 zoals jullie zien, een gelijkspel thuis. Daarna hebben we nog wat gesimuleerde wedstrijden gehad, zoals een bekerwedstrijd tegen Willem II. Die hebben 3-1 gewonnen. En hier nog een wedstrijdje tegen PEC en die hebben ook 3-1 gewonnen. Dus weet je, die gesimuleerde dingen, dat is niet het meest bijzondere om te missen dan. Die wedstrijd tegen Willem II en PEC. Maar ik baalde zo hard toen ik erachter kwam dat deze wedstrijd hier niet opgenomen was. Of nou ja, dat ik ermee bezig was. Maar dat al die footage, alles gewoon gone is. Man, dat is zuur. Ik had ook die rest van de dag geen zin om weer verder op te nemen. Mijn hele motivatie was naar de kloten. Wanneer zulke dingen gebeuren, ik had iets van godsamme fuck deze dag voor de rest met opnemen. Maar nu ben ik er weer. Dit is dus wat er gaande is geweest. We hebben gelijk gespeeld. Dan zal ik meteen even de tussenstand in de competitie laten zien. En dat is hier, wij staan derde, PSV staat eerste, 31 punten, Feyenoord staat tweede, 28 punten. Wij staan dus op de derde plek, 27 punten. Chelsea is de volgende tegenstander in de Champions League. Gaan we direct naartoe, gaan een beetje knallen deze aflevering. Maar eerst, voordat we aan die volgende wedstrijd beginnen, laten we even de update van de challenges checken. Want ook daar hebben jullie nu wat dingetjes in gemist. Zoals ik al zei, hebben jullie wat veranderingen in de challenges gemist. Die ga ik voor jullie even opnoemen. Malen, die staat nog op 11 van de 15 doelpunten voor dit seizoen. Daar hebben jullie niet zozeer iets van gemist. Tadić staat nu op 6 van de 13 assists. En Onana staat op 4 van de 13 keer de 0 behouden. We spelen wedstrijden in deze carrière met alleen maar tegen de bovenste helft van de ranglijst, de top 9. En mochten jullie afvragen wat er gebeurt met een speler wanneer hij zijn challenge niet haalt, dan is er een grote kans dat hij volgend seizoen verkocht wordt. Vind je het leuk zulke challenges erbij? Zorg voor dat het spice dingetjes wat op. Dan zou ik zeggen, laat dan een like achter en deel deze video. Dat zou ik zeer waarderen. Ben je hier nieuw en vind je het allemaal interessant? Abonneer dan ook gerust op dit kanaal. En druk op dat mooie belletje om altijd op de hoogte te blijven van nieuwe video's en meldingen op dit kanaal. Gaan we nou door naar de wedstrijd tegen Chelsea. Nou, Chelsea, de return. Vorige wedstrijd tegen hun geloof ik verloren, dus dat was een zure. Met 2-1, toen speelden we uit. Zo in mijn hoofd. Willen we nu natuurlijk winnen. Ik vermoed dat de selecties het redelijk hetzelfde zijn. Dus om wat meer tempo door de groepsfase te brengen, gaan we dit skippen. Gaan we gewoon naar de aftrap die wij mogen nemen. We zijn begonnen. Oh, voorzetje hier van Chelsea. Die hier. Oh! Dat was heel dom van mezelf. Oh, Chelsea straft het direct af. Ik wou rustig uitverdedigen. Ik denk, kan me blind wel even koppen naar de man ernaast. Maar Chelsea, super scherp. Zit ertussen. Straft het instantly af. Nou, was dat ook wel. Ik kopte dan niet met Blind, maar met Tagliafico. Zie ik nu. Blind moest ertussen springen. En die kopte hem wel wat verkeerd. Die raakt die bal niet goed en dat is pech. Staan we heel gauw 0-1 achter. Fuck. Oké, hier is Malen. Ruimte nou voor het schot in de handen van de doelman. Was een minder hard schot dan ik had gehoopt. Ik denk we halen uit, want we hadden de ruimte gecreëerd toen we de bal kapten.
en richting de doelman draaide. Verdediger was nog wel voor ons. Oeh, verkeerde tackle. Verkeerd getimed. Alvarez. Blind die hier nu bij moet blijven. Schot in de handen van Onana. Oké, Chelsea nu weer in de aanval op de vleugel. De ruimte! Maar het schot gaat naast. Oei, oei, oei. Wat een geluk dat die eerste man de bal niet raakte. Tadic krijgt die geel van onze mistimede tackle. Is terecht. Dus gewoon overduidelijke kaart. Geen beste wedstrijd tot nu toe. Daar zitten wij tussen. No, no. Oh, ik schrok me de tyfus. Bijna gaat het daar weer fout. Oh, risicootje weer. Nee! Oh, dit is zo dom van mij. Alsof ik het extra doe hier. Zo staan we 0-2 achter. En dit is je oerdomme eigen kutfout, Rick. Ik wou hem naar... In mijn gedachten wou ik denk ik eigenlijk nog naar Donny in plaats van hem. Maar... Oh. Je verdient het niet eens om door te gaan naar de volgende ronde als je zo speelt. Kom op, Rick. Herpak jezelf. Ah, kom op nou, jongens. Veller erop. Veller erop, jongens. Onana moet hier in actie komen. Die is pist. Chelsea neemt de hoekschop kort. Ook dat. Dan zet je druk aan. Komt dit niet weg, blijkbaar. Ai, ai, ai. Oh, jongens, mijn verdediging. Oh, jongens, mijn verdediging. Ik word helemaal kapot gespeeld door Chelsea. En dan merk ik hoe slecht ik zelf ben in verdedigen. Ik blame graag mijn spelers. Maar hey, ik ben degene met die controller in mijn handen. Dus tuurlijk weet ik dat ik het zelf doe. Oh boy. Gaat de kaas in de verdediging. Onana met de redding. Chelsea blijft maar aanvallen. Ik kom er niet meer door. De eerste wedstrijd ging veel beter. Ging echt veel beter. Maar deze tweede wedstrijd wordt gedomineerd door de Engelsen. We zitten daar niet bij. We zitten... Oh man. Hij was wel mooi. Hij was wel mooi. Ik vraag me soms af hoe krijg je voor elkaar in die drukte. Om zo secuur over te pasen. Maar credit naar Chelsea. Ik vond hem mooi. Mooi ingeschoten ook. Vanuit die hoek zo draaien. Maar wat verdedigen, kut. Aan de ene kant vind ik het 2-0. De ene goal met die grandioze fout van mij. Waarbij ik met Onana de bal verkeerd paaste. Dat is gewoon kut. Oké, hier is Huntelaar. Die is erin gekomen van Malen. Want ja, Malen die deed niet zo lekker. Ik wou terug naar Huntelaar. Maar helaas werd dat onderschept. Oh, weet die bal nog bij Ziyech te krijgen? Wat wel? Oh! Volgens mij via de voet van de verdediger. Is het Ziyech die er toch even één in prikte. En dat ik zo dan ga celebreren is niet helemaal gepast. Laten we daar eerlijk zijn. We staan nog ver achter. Oh, maar het voelt wel fijn om er in ieder geval eentje in te hebben liggen. Wat gaat het slecht? Laat daar eerlijk zijn. Anyway, 3-1. Oké, okay, Ziyech naar Olmo. Tagliafico gaat mee. Het is wat aanvallender, maar ja, we moeten wel anders. Voorgeven. Oh, helemaal open. Oeh, goed schot naar van Neres bedoel ik. Het was ook een goede voorzet naar Neres van Olmo. Of van Tagliafico bedoel ik. Wat een pegel. Doelman moet wel in actie komen. Goede redding. Hebben we nou een hoekschop? Come on. Als we er heel gauw nog één in krijgen, dan is het misschien nog niet eens gespeeld. Maar deze hoekschop brengt niks op. Uit ruimtes hier. Olmo. Olmo. En redding van de doelman. Oh, ik heb hem nog. Nee. Oh. Pas laat in de wedstrijd komen we eindelijk aan ons spel toe. Like, dit is niet normaal, man. Nu kun je een keertje kansen. Redding daar weer van de doelman. Van in ieder geval, hij bokst hem weg. Kunnen we hier in balbezit blijven? Ja, dat kunnen we. Oh, kom op. Even naar een goede uitgangspositie zoeken. Oh, schiet maar. Klaas-Jan, nee. Even een tikje terug. Martinez van afstand. Ah, geblokt. Oh, jongens, zit er tussen. Nee, schot. Oh, extra tijd en Chelsea wil gaan de laatste spijkers op zijn kop slaan of zo. Die gaan nu toch nog even jagen. Willian hier nu met een hoekschop. Koppen we weg.
Blijft in balbezit van Chelsea. Gaan ze nou serieus nog iets nieuws creëren? Jongens, doe even sportief, man. Hoe erg willen jullie van ons van de mat tikken? William, oh, goed weggekopt. Tagliafico, nieuwe kans, wegwerken. Fluit dan nu af, scheids. Ja, nu fluit hij af. Nou hebben wij de bal, zie je. Ja, nu heeft hij ook gefloten als Chelsea die bal had om door te aanvallen. Ik heb complottheorieën in me, jongen, over deze game. Je moest dus weten. Nou, just kidding. Gewoon frustratie, ik hou niet van verliezen. Maar Chelsea was overduidelijk beter. Hij heeft verdiend gewonnen. Oh, ik ben benieuwd hoe we ervoor staan in de groepsfase. Nou, pers. Zijn goede vorm, je gaat het serieus hebben over de goede vorm van een speler. Die ik amper heb gezien in een wedstrijd die we met 3-1 hebben verloren. Sorry, maar what the fuck is deze pers in deze game geworden? Ik vind het zo random. Ik was enthousiast, maar ik vind het niet altijd even... Wat vinden jullie van de pers in FIFA? Ik ga niet per se klagen, maar wat vinden jullie van de pers in FIFA? Ik ga zeggen... geen van deze antwoorden slaat ook ergens op na zo'n wedstrijd als deze. Ik bedoel, wat moeten we volhouden? Het verliezen. En nu de andere spelers nog, dat is ook zo kut. Dan maar die gewoon. Hopen dat Lisandro deze positieve trend zo lang mogelijk volhoudt. Ja, wat een rare vraag. Je kunt wel zeggen dat het een moeilijke wedstrijd was. Waar ging het volgens jou vandaag fout? Kijk, hiermee had je moeten openen. Deze vraag is wel logisch. Ik weet het niet. Het wedstrijdplan werd niet geduid. Ik heb wel echt fouten gemaakt. Zelf. Die mispaas met Onana. Dus ik neem de schuld op me. Het is mijn schuld. Ik denk dat we een beetje sloom begonnen en nooit in de wedstrijd kwamen. Als de manager neem ik daar natuurlijk alle verantwoordelijkheid voor. Ja, ik vond het ook wel mijn schuld. Ik heb echt slecht gespeeld. Ondanks dat jullie vandaag als laatste scoorden, stonden jullie aan het einde van de wedstrijd alsnog met 2 doelpunten achter. Ze waren een beter team. We hadden meer verdiend in deze wedstrijd. Mijn team werd met de neus op de feiten. Ze waren gewoon een betere team. Waren ze ook. Ik vind dat Chelsea alle lof verdient, hoewel we een doelpunt maakten, maakte onze verdediging basisfouten en ze pakten vandaag alle kansen om voor het doel te komen. Jop. Nou, volgende wedstrijd op programma's tegen Utrecht. Utrecht staat in de bovenste helft van de ranglijst. We zien ze 6e staan, dus tuurlijk gaan we deze dan ook gewoon spelen. Wat we even gaan checken alleen is hoe de fitheid is van ons team. Best wel fit. Hoe de rest van de kalender is. Ah, we kunnen met de basis spelen. Dat is wel even chill, ook in de competitie. En dan gaan we het berichtje checken en dan door naar de pers en wedstrijd. Ah, berichtje was niet veel bijzonders. Het ging gewoon over Interlands. Dan hebben we hier de pers voor Utrecht. Hoe heb je je voorbereid op de volgende wedstrijd tegen FC Utrecht, jullie rivaal? Een biertje peus pakken in de kroeg. Even gezelligheid. Nee. We zijn klaar. Na dat verlies van de vorige wedstrijd moeten we dit gewoon winnen. We hebben er alles aan gedaan om in topvorm te zijn. Zeker. Moet ook. Door de wisselende resultaten van de laatste tijd wordt het lastiger voor je team om voor de titel te gaan. Kun je dit voor het eind van het seizoen weer recht trekken? Dat is wel het plan. Ik verwacht beter van mijn spelers. Het is onze verantwoordelijkheid om het te proberen. Het zal niet makkelijk zijn, maar dat is het nooit. Ik vraag me af, wat gebeurt als je dit doet? Ik vraag beter aan de spelers. Het is onze verantwoordelijkheid om het te proberen. Nou, we gaan even gewoon nog safe kiezen. Maar er komt een moment dat ik gewoon voor die andere kies. Het zijn ook iedere keer... Sorry dat ik op mijn microfoon sla, jongens. Iedere keer dezelfde verhaaltjes. Dus ik heb geen zin meer om te lezen. Mochten jullie deze antwoorden willen checken, check een paar vorige afleveringen. Je ziet constant dezelfde vragen komen. Laat nu ook maar achter in de reacties. Moet ik de pers er überhaupt nog in laten? Of eruit knippen? Dat wil ik ook wel weten. We hebben hier nog een laatste vraag. Je team heeft het de laatste tijd moeilijk. Heb je je vinger op zere plek kunnen leggen? Het is mijn schuld. Ik heb er geen verklaring voor. Frustrerend om ons te zien spelen. Ik neem de schuld nog even op mij. Nou, daar gaan we. Wedstrijd tegen Utrecht. Ik heb een paar kleine aanpassingen gedaan in de opstelling. Een paar kleintjes. Mazraoui staat op rechtsachter in plaats van Dest. Marin staat op verdedigend middenveld op de plaats van Martinez. Dus naast Donny staat hij. Ziyech is naar de rechterkant geplaatst op de plek van Neres. Waardoor Olmo op centraal aanval het middenveld kon staan. Tadić staat gewoon op links en Malen staat nog altijd in de spits. Dus dan weten jullie dat. Aanvallend zijn we het beste team. PSV scoort ook wel veel hoor. Lach om te zien. Gaan we door naar de aftrap. Die wij mogen nemen. We zijn begonnen.
Hier is Ziyech op de vleugel. Ik zie daar een Donny. Donny komt er langs, schiet. Oh! Vol op de doelman af. Ah, we hielden de bal zelf niet binnen. We hebben een ingooi. Misschien dat we gauw iets op kunnen zetten. Masraoui hier. Geef hem maar gewoon voor. Bereikt niemand, keeper boxt. Emmanuel is op de vleugel voor Utrecht. Die kennen we natuurlijk. Geeft hem echt niet goed voor. Oh, Marien. Geef hem mee naar Malen. Ik wou zeggen. Malen. Malen geplaatst schotje. Hoppa. Helemaal open in de counter. 1-0. Foute voorzet van Emmanuel. Zo'n beland bij ons. Of een foute paas. Als je de voorzet kunt noemen überhaupt. En wij maken even gebruik van een lijpe counter. Utrecht wat... slecht schakelt in de verdediging. Laat hier ruimtes liggen. En daar maken wij al te graag gebruik van. Malen tikt hier de 1-0 binnen. Oh, goed paasspel. Oh, zie je, goed ingelopen. Lage voorzet. Oh, verdediging zit ertussen. We hebben in ieder geval een hoekschop. Mag zie je natuurlijk ook gewoon zelf gaan nemen. Zie je. Brengt die bal de 16. Dat is de kopbal. Oh, verdediging. Haalt de bal van de lijn. Ziyech vangt hier op. Nog een keer voorzetten. Ah, er staat dan niemand meer. Oh, hier is ruimte voor Olmo. Wat doe je, Olmo? Oh, je schiet uiteindelijk wel. Ik denk, waarom laat je die bal nou rollen, je gek? Hij stond perfect bijna. Kijk hoeveel ruimte hij daar had. Dit is zo dom. Nou ja, we hebben wel een hoekschop. Eens kijken of we er iets uit kunnen halen. Plaats een beetje in het midden. Nee, Ziyech, vang die bal gauw zelf weer op. Dank je. Nou, nog een keer. Dat is ook niet voor ons. Ah, dan moet je terug. Nico was mee in de aanval. Heeft nu zijn hele vleugel hier open liggen. Daar zijn voorzet. Masraoui komt weg. Oh, goed gestreden daar van Ziyech. Nou, meegeven nog. Oh, Tadic. Hou hem vast. Ja. Kom, jij wint dat sowieso. Je bent een sterkere speler. Je Premier League ervaring. Voorzetten. Oh, in de rebound. Dank je. Oh, nee. Ik denk, ik schiet hem hier wel even een open doel binnen. Oh, heel veel ruimte voor Ziyech. Hier op die vleugel. Ziyech als de rechtsbuiten. Ah, voorzet was oké. Was ook sowieso moeilijk daar om Malen te gaan bereiken. Die verdedigt tussen. Gravenberg komt ondertussen in voor Van der Beek. Ga een beetje andere spelertjes de kans geven. Mag soms ook wel. Nou, wissel. Nee. Of wissel. Hoekschop levert niks op, bedoel ik. We hebben nog wel balbezit. Misschien dat we iets kunnen creëren. Hier is Gravenberg. Nou, meege. Oh, goede bal! Malen kregen hem alleen niet goed onder controle. Nou, Utrecht nu weer op de vleugel. Weet dat ik er wel echt iets te creëren. Voorzet wordt in eerste instantie weggehaald. Ze blijven balbezit houden. Dan wordt het toch wel weer link. Zit er nou weer bij mijn zes. Oh, goede redding, Onana. Jij held. Die was hard nodig. Yo. Oh, hoe verspil ik daar de bal? Ah, fuck. Mistimed the tackle. Utrecht erdoor. Utrecht erdoor. Oh, wat een geluk. Nee. Oh, weer geluk. Oh, geblokt. Wat een kansen. Utrecht hier in de slotminuut. En Onana met de redding. Jezus. Enge momenten hier in de slotfase. De laatste 8 minuten, om dat heel precies te zeggen. We zijn bezig. Aan reguliere speeltijd tenminste. Hoekschop nu. Hier voor Utrecht. Kom aan. Houd het vast. Nee. Utrecht hier weer met kansen. Schot werd net geblokt. Ik was een beetje in concentratie gevallen. No! Ik zag het gat en ik probeerde te sliden met blind, maar ik was te laat. Oh. Ik voelde hem al aankomen voordat hij überhaupt schoot. Oh. Dit is lelijk. Dit is lelijk. Daar tuinde ik die eerste tackle, de misgetuinde tackle, dat was de fatale fout. Toen ontstond de ruimte, toen was het voor blind al te laat. Die kon daar niet meer bij. 1-1. Oh, geef hem mee. Oh, wat een prachtige bal. Malen. Malen. Malen, je moet het doen. Nee, ga doen. En dat is het eind. Wat? Resultaat is een gelijkspel. Dat mag toch niet? Of was dat geen redding? Was hij dan naast? Ik vind dat eigenlijk ook wel terecht. De
twee teams. Maar als de redding was, dan hoor ik mijn corner te krijgen. Duidelijk beter dan de ander. Oh, dit is zuur. Dit is zuur, zuur, zuur. Einde wedstrijd. En de stand is 1-1 tegen FC Utrecht. Nou, wat een pot. We hebben zin in deze pers dan, zeg. Zijn goede vorm heeft Tadić nog niet in de steek gelaten. Hoe tevreden ben je? Weer zo'n kutvraag die totaal niet met de wedstrijd vraag is. Kijk, als we het hebben dan over een speler die opvalt, oké. Ook al hebben we dan misschien niet gewonnen. Maar de vorige keer met Martinez, geloof ik dat het was. En nu met Tadić. Beide heb ik ze amper gezien. Random vragen. En ja, standaard antwoord. Ik ga dit antwoord niet eens meer voorlezen. Dat laatste doelpunt van Utrecht was vast niet wat jullie hadden gepland. Lekker. Dat zou je denken. Vond je van de late gelijk, maar we kunnen beter. Ik verwacht meer van onze verdediging. Dat is voetbal. We kunnen beter. Er komt het moment dat ik mijn spelers echt een keer ga aanhalen in de pers. Het is teleurstellend dat we onze voorsprong niet over de streep konden trekken. Daar ben ik het hartstikke mee eens. De wedstrijd tegen jullie rivaal is een gelijkspel geëindigd. Hoe vond je deze wedstrijd? Spannend. Mijn felicitaties aan beide... dacht het niet. We hadden de beslissende treffer moeten maken. We moeten harder werken. Nou, een gelijkspel in zo'n wedstrijd is nooit een slecht resultaat. Nou, het is ook niet goed. Maar je weet dat we hier geen genoegen meenemen. Absoluut niet. Nou, dat was een aparte wedstrijd. Een aparte aflevering qua resultaten, mag ik denk ik wel zeggen. Want, damn! Verlies en een gelijkspel. Marien wil gaan spelen tegen Heracles. Heracles gaan we in de volgende aflevering doen. Nou, bij het einde van de aflevering doen we ook altijd weer even de challenges kijken of er veranderingen zijn na de wedstrijden. Malen staat nu op 12 doelpunten van de 15, hij heeft er 1 bijgescoord. Tadić blijft op 6 van de assist staan en Onana op 4 keer de 0 behouden van de 13. Beide spelers hebben niet echt vorderingen gemaakt, alleen Malen heeft een keertje extra gescoord. Dus hij heeft nu een doelpunt meer. Vond je dit een leuke aflevering? Dan zou ik zeggen, sla op die like knop. Smash dat duimpje omhoog. Deel deze video ook. Dat kan mij enorm helpen. Ik waardeer dan in ieder geval jullie support. Ben je hier nieuw? Vond je het leuk? Dan zou ik zeggen, abonneer gerust voor meer. Druk op dat belletje. Wil je op de hoogte blijven van mij op social media? Twitter, linkjes en Instagram. Of die linkjes staan in ieder geval beneden onder de video. Nogmaals, ik bedank jullie voor het kijken en voor al je support. En ik check jullie graag de volgende keer weer. Tot dan. Laters.